Een nijerij, dames en heren. Een prachtig begin van deze morgen hier bij de hengstenkeuring van het KFPS. Waar we gaan genieten van de aangespannen combinaties. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. De Young Riders komen binnen in de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Beoordeeld door Harco Naber, Esther Reen en Jenny Veenstra. De stelprijs beoordeeld door Herma Donker en Alice Boy. En de eerste aanspanning komt binnen. Met een wagennummer 416, Silke van Tekenziel. Met als vader Maurits 437, een van de paarden van Hendrik Eppinga uit Oudemeerdum. Voorgesteld in deze finale door Harm Hamstra. Applaus. Tweede keer dat ze samen rijden. En daar is wagennummer 184, GPD Wart. Vader Torben 466 van de Friese kraamstal van de Vievoeken uit Sibrandaburen. Gepresenteerd door Jelte Hoekstra. En meteen hoorden we al applaus op de tribune. De sfeer zit er al goed in. Nou, nog een paar duizend mensen meer publiek, dan komt het helemaal goed. 245, de KFPS-hengst Rommert 498. Zoon van de drievoudig kampioen Norbert 444. In bezit van Pieter Okkema uit Witmarsum. Gereden door Lieke Lux. En dan is het deelnemersveld compleet. We hebben de dagprijzen. Die gaan we niet uitreiken. We gaan straks de eindstand van de competitie uitrekenen. Johanna Faber die houdt het allemaal bij. Voor de winnende aanspanning 20 punten. Voor de nummer 2 18 en voor de nummer 3 16 punten. Dubbele punten dus in de finale. Nou, 3 strakke gezichten achter het mooie Friese paard. Gespannen om super hun best te doen hier. Deze finale wederom mogelijk gemaakt door meerdere sponsors. Stoeterij Bommelstein, de Nieuwe Heuvel Lunteren, Tweespan, Ruitersport en Friso. En hoofdsponsor Horses to Fly. Inspectie van de juryleden. En ik zei, naast de reguliere prijzen is er ook een stelprijs beschikbaar. En ik zei al, wordt beoordeeld door Herma Donker en Alice Boy. En die kijken echt alle details na. We zullen straks met een eindoordeel gaan komen. En u weet het Friese paard houdt van show, houdt van een beetje aanmoedigen. Dus we moeten maar even kijken hoe het loopt, zo dadelijk met deze jonge deelnemers. Maar het zou mooi zijn als u laat weten dat u fan bent van deze 3 deelnemers. Harm Hamstra, Jelte Hoekstra en Lieke Lux gaan de strijd met elkaar aan. En de heer Landheer, onze ringmeester, neemt de hoed af. We gaan de muziek starten en we gaan de wedstrijd beginnen. De finale Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Wat kan zo'n Fries paard dan deftig zijn aangespannen. Met een mooie fiere houding. Met een geweldig mooi zweefmoment van het achterbeen. En een krachtig ondertredend achterbeen en een heel mooi zweefmoment van het voorbeen. Kijk ze gaan. En er zit een fanclub op de tribune. Drie fijne paarden. Kijk naar die gezichten van de deelnemers. Gespannen. Ze willen eruit halen wat erin zit. En als u nou een favoriet hebt, dames en heren, dan mag u dat laten weten. En dan gaan we zo dadelijk over de diagonaal op teken van de ringmeester, de heer Landheer, naar de andere hand. Het is een klein deelnemersveld, maar u ziet het 3 keer kwaliteit hier in de baan. Fijne paarden, geweldig bewegen.
Met veel lossigheid, met veel swing, met veel elasticiteit. En u mag ze aanmoedigen, ook vanaf de loge. Ah, prachtige strijd, prachtige strijd. We gaan eens richting de jury. Opstellen 416. Binnenkomen 245. En opstellen 184. Jury zou in dit geval met 3 aanspanningen de aanspanningen in 1 keer kunnen plaatsen. Maar de jury heeft beslist dat we nog even gaan overrijden in deze finale. Dus er kan nog van alles veranderen aan deze stand. En ja, met hoeveel gaan we dan overrijden? Nou, je hebt 3 paarden en de jury is heel coulant. Die zegt gewoon alle 3 nog een keer overrijden. Dus ze krijgen nog 1 keer de kans om zich te bewijzen. We laten de paarden maar even op adem komen. En dan gaan we met 3 nog 1 keer deze finale in. En ik zei het, we hebben dagprijzen, die worden niet direct uitgereikt. Johanna die gaat de eindstand van de competitie berekenen. En aan de hand daarvan gaan we de prijzen overhandigen. Nu gaat het erom, mensen. Voor de winnende aanspanning, dubbele punten, 20. De nummer 2 ontvangt er 18, de nummer 3 16. En we hebben al een tussenstand na de wedstrijden in Leeuwarden, Exlo en Sonnega. Muziek. En nu, de Rob of de Ronde. Nu gaat het erom. Harm Hamstra gaat in de tussenstand met 19 punten aan de leiding. 1 puntje voor op Lieke Lux, 1 puntje voor op Jelte Hoekstra. Het ligt dus heel dicht bij elkaar. Ah, prachtige statuur van het Friese paard. Het mooie behang, het komt allemaal weer prima tot z'n recht. En zo dadelijk komen ze op die andere hand uit. Dan zal de jury moeten beslissen wie er hier gaat winnen. De laatste rondes, dames en heren, komen eraan. En u mag aanmoedigen, u bent nog een beetje stil vanmorgen. Daar komen ze. Op weg naar de eindoverwinning. Op weg naar de eindoverwinning. Maar wie gaat er hier winnen? Wie gaat er hier winnen? Kijk, ze gaan daar voor de VIP-loge. Dit is mooi. En we gaan opstellen op de eerste plaats. Op de eerste plaats nummer 245. Dan 416. Dan 184. Het was spannend op de eerste plaats in de finale voor de dagprijzen. We gaan een applausje geven aan Rommert 498 en Lieke Lux. Bravo. Top. Tweede in de finale Harm Hamstra met Silke van Tekesiel. En op een derde plaats GPD Wart met Jelte Hoekstra. Maar nu de eindstand van de competitie. Het lag allemaal heel dicht bij elkaar. En Johanna die is aan het rekenen. Dat doet ze zonder computer, zonder rekenmachine. Dus we hopen dat het goed is. Maar dat komt goed, dat weet ik zeker. Mensen, op een derde plaats. Laten we daarmee beginnen, hè? Derde. Dan gaan we de spanning een beetje opbouwen. Met 34 punten wordt derde Jelte Hoekstra en GPD Wart. Applausje voor Jelte. Op een tweede plaats met een eindstand van 37 punten. Dat is een puntje minder dan de winnende aanspanning. Tweede wordt Harm Hamstra. En ook voor Harm applaus. Dat betekent met 38 punten de competitie gewonnen door Rommert 498. Een applaus voor Lieke Lux. Top. Net begonnen bij de Friese paarden, Lieke Lux, en de prijzen worden uitgereikt. We hebben zo dadelijk ook de stijlprijs.
Herma en Alice die komen deze kant al op, want we moeten ook nog bekendmaken wie de stijlprijs heeft gewonnen. Leden van het bestuur overhandigen de prijzen. We zien de Johan Hielkema. Karin Bieleveld reikt hier de prijs uit. Winnaar van de competitie ontvangt een mooie statiedeken, ook aangeboden door Horses to Fly. En een mooie sjerp wordt omgehangen. Sanne Kooistra zie ik daar ook aanwezig. Alle bestuursleden van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Onze ringmeester laat ze zo dadelijk eerst voor de eindstand een eerronde rijden. Dan gaan ze weer opstellen en dan komt de stijlprijs. De spanning die blijft er nog even in. Karin Bieleveld, Johan Hielkema, Sanne Kooistra, Helen Rijks vormen het bestuur van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Udo Daan, die hoort daar ook nog bij. Penningmeester, altijd belangrijk. In Leeuwarden ging de overwinning naar Stal de Mesken Detmer. Met Jelmer Ketelaar. Jelte Hoekstra met GPD Wart wist te winnen in Exlo. In Zonnegaan was de winnaar Harm Hamstra. Met Silke van Tekesiel. Vandaag gewonnen en de competitie gewonnen door Robert 498. KFPS Hengst van Norbert 444. Fokker-eigenaar Pieter Rokkema. En het applaus voor Lieke Lux. Zo. We zijn pas begonnen met het rijden van Friese paarden aangespannen. En dan dit mooie succes. Zullen we haar nog even aanmoedigen, mensen? Laat je horen. En dan gaan we nu de stijlprijs bekendmaken. Wie gaat het zeggen? Ga jij het zeggen? Jij mag het zeggen. Ga het maar zeggen. Dankjewel Bert. Herman en ik hebben echt tot in details gekeken. We hebben genoten van onze jongelui met de tuigen. En we zijn er allemaal trots op jullie. Dat jullie zo in de tuigsport zo je best doen. En geweldig dat jullie presenteren hier vandaag. Lang verhaal kort maken. We hebben de stijlprijs toegekend aan Lieke. Lieke Lux wint ook nog eens de stijlprijs. Prachtig. Beoordeeld door Herma Donker en Alice Boy. Een mooi verhaal van Alice. Waarom die stijlprijs aan Lieke is toegekend. Nou, de dag kan niet meer stuk voor Lieke Lux. Herma die overhandigt de stijlprijs. En die Shots die maakt de mooiste paardjes er even van. Lieke, even een reactie, hè? En de finale gewonnen, en de eindstand gewonnen, en de stijlprijs. Vertel. Ja, dit is fantastisch. Wat is het mooie met rijden van Friese paarden? Ja, het gevoel en het beeld en het karakter. Hebben we nog verschillen in een Friespaard of een tuigpaard? Vorige week zat je op een KWPN tuigpaard. Ja, het is allemaal mooi. Allemaal mooi. Goed. Nou, dames en heren, applausje. Heel verhaal houden, dat moet ze nog even gaan leren voor de toekomst. Maar mooi, de eerste reactie van de winnares Lieke Lux uit Diever. Herma feliciteert natuurlijk ook Harm Hamstra en Jelte Hoekstra. 3 toppers voor de toekomst hier in de baan. Mooi dus support van Horses to Fly. Ze gaan voorbij komen. Gewonnen. Alles gewonnen. Door Lieke Lux en Rommert. 4, 9, 8. Ja, op de Lars ook. Ze klappen allemaal mee. Het is nu al gezellig. Dit zijn de rijders van de toekomst. Lieke Lux, Harm Hamstra. En laten we eerlijk wezen,
De man met de meeste fans op de tribune. Dan is hij nog even, Jelte Hoekstra. Jelte nog even in draf. Kijk. Jelte. Even in draf. En Lieke die kijkt er geen genoeg van. Rommert ook niet. Dit is mooi. Kijk eens wat een expressie in het voorbeen. Wat een power in het achterbeen. Wat een fraaie hengst. Doornemers Proficiat. Johanna goed geteld. Super. Zonder computer, zonder rekenmachine. Heel mooi.